Hey, ja, de enigste en belangrijkste prijs die Heerenveen ooit won heeft, is de KNVB-beker. Maar dat wie in 2009. Hoe oud wie toen? Toen bestond ik nog net. Simon, Heerenveen heeft de beker. En wat schoot hij hem feilloos in, Gerald Simon. Het is wel heel lang geleden dat Heerenveen een beker won heeft, hè? Het wordt wel weer gestierd. En daarom gaan we nu op ziek naar de toppers van de toekomst. Zo is dat. We zijn hier bij SC Heerenveen, de club van Abel Enstra, Andries Noppert, Ruud van Nistelrooy, Luc Brouwer, Jon Daal Thomasson. Siem van Attelen. Wordt het een wedstrijdje? Ja, prima. Maar waar van deze zo nou echt een topper wezen? Als je deze liep het wel wat op Luc Brouwer. Dit hè? Ja. Berend, we zijn hier op Squatterwoord, het trainingscomplex van SC Heerenveen. En elke die hier voetbalt, het is grote droom om in dat stadion ooit te voetballen. Nou, dan moet je wel een tappen tussen zitten, toch? Dat lijkt het mij ook. Vertel eens, waar bist je? Ik ben Max Hoekstra, ik ben 10 jaar oud, ik speel bij Heerenveen, kom uit Leeuwarden. Maar in Lauwert-Wijn en bij Heerenveen voetballen, ken dat? Ja, Voor waar bist je dan? Voor Cambuur of voor Heerenveen? voor Heerenveen. En hoe vaak trainst u in de weken? Ik train normaal 3 keer in de week, maar om de week train ik ook nog 4 keer in de week. En wat is nou die allergrootste droom? Om profvoetballer te worden. En bij welke club dan? Barcelona. Dat is die favoriete club. Ja, En waarom Barcelona? omdat ze ook heel goed voetbal spelen. En ik vind ook dat ze hele goede spelers bij de club hebben. En hoe lang trainst je al bij Heerenveen? Ik ben op mijn 7e ben ik gescout door Heerenveen. En dat was al meer dan 3, 4 jaar geleden. Dit is al best wel lang geleden. En bist je al linksbenig, rechtsbenig? Beide benen. Beide benen? Ja, Oké. En welke positie speelst? op nummer 10. Of noem het zien. Ja. Kijk als Frenkie de Jong. Ja, Of bist je misschien ietsje beter nog wel als iets Frenkie de beter Jong? nog. Eigenlijk wel. Nou, dit lijkt me wel een topper voor de toekomst. Maar ik. Ja toch? En wie is die grootste voorbeeld? Luc Brouwers. Luc Brouwers? Ja. Maar ze zien wat daarover komt. Luc Brouwers. Hallo jongen, Hoi, hoe is het? goed. Max toch? Ja, Mooi man. Leuk je te zien. dank Heb je je. er een beetje zin in? Ja, Ja? Beetje spannend? ja, een beetje. Dat is niet nodig hoor, het gaat allemaal goed komen. Hè? Ja. Luc Brouwers is 24 jaar en is binnen in het Brabantse Helmond. En zoals elke Brabander is hij slocht op wastenbroodjes. Luc is nog maar een Lucje als hij ontdutsen wordt toch de FC Den Bosch. Hij is dan nog maar 9 Op zijn 16e maakt hij al zijn debuut in het bedelle voetbal. Via FC Den Bosch, Go Ahead Eagles en FC Utrecht komt Luc dit seizoen bij SC Heerenveen te lonen. En ook in het Abel Enstra stadion weet hij zijn doelpunten te maken. Luc had een contract tekenen voor 4 jaar. Maar ja, in het voetbal zei dat net zo volle. Zijn geloksnummer is 28. Het is dan ook net toevallig dat dat zijn regnummer is. Luc, hoe oud is dus op begonnen met voetballen? Ja, dat is al wel een tijdje geleden. Ik denk dat ik 4 jaar was. En toen speelde ik voor mijn plaatselijke club uit Lieshout, waar ik ben opgegroeid. Hoe heet die club? RKVV Eli. Dus ja, 4 jaar en ja, tot met mijn 25ste nu. Ik ben nu 25, dus ik ben al 21 jaar bezig. Het tikt aan. En wanneer kwam de stoot erachter dat talent hier is? Ja, toen ik eigenlijk werd uitgenodigd voor een profclub, dat was destijds FC Den Bosch. Toen kreeg ik een brief en toen vroegen ze of ik stage kwam lopen. En toen dacht ik van, nou, blijkbaar kan ik het wel goed. En mooist als profvoetballer ik puddingbroodjes eten? Een puddingbroodje eten, of wij dat mogen? Heel soms. In het interlandweekend, dan mag het wel. Wat is je droomclub? Liverpool. En waarom Liverpool? Ik vind het stadion heel mooi. Dus Anfield, dat You Never Walk Alone. Het lijkt me een hele warme club. Dus dat lijkt me heel mooi aan Liverpool. Nou, Max. Dit zijn de catacomben. Ja, Wat denk je aan? Kijk, voor dat je het veld op komst.
heel veel spanning, heel veel vlinders in je buik. En ook omdat je dan heel veel zin in de wedstrijd hebt. En dan sta je ook gewoon vol spanning hier, dat je het veld op mag. Nou, dan hier het veld op, jongens. Kom. Oh. Oer, hoeveel hier hoopst je te staan? Over 6, 7 jaar. En dan wist? 16 of 17 jaar. En dan zit je in het eerste elftal van SC Heerenveen. Ja. Waar is dit? Andries Noppert. Andries Noppert. Niet zo vlak. En die? Van Nistelrooy. Van Nistelrooy. Joey Veerman. Kijk, zo gaan we spelen. Bijkomen, die En kan waar zit dan... Luc Brouwers? Luc Brouwers die staat hier. Brouwers, die heeft veel ruimte. Hij heeft natuurlijk ook een goed schot. Wat heet! Luc Brouwers. En lees mij eens uit hoe het kent dat Luc Brouwers een volle doelpunt maakt. Omdat hij een soort aanvallende middenvelder spelen, waardoor hij veel aan de bal kan komen en veel kans op goalkans krijgen. Hé Dat Max, is heel had het lekker. nou net slagen als profvoetballer, hè? Ja. Dan kiest ik altijd nog trainer worden. De voetbal is natuurlijk bij SC Heerenveen en dat is geweldig. Formidabel. Grandioos. Ja, ze hebben allemaal gelijk. Allemaal gelijk, ja. Maar nou wil Max echt heel graag profvoetballer worden. Heeft u misschien nog een tip van Max? Een tip die via de Guinea weet. Jazeker. Nou, je kunt er hartstikke goed voetballen, want je voetbalt al bij Heerenveen. Ja. Nou, een tip is heel hard blijven werken en heel veel plezier houden. Dat is het belangrijkste, denk ik, op jouw leeftijd. Ook aan de dingen werken die je bijvoorbeeld nog niet zo goed kan. Dus als je niet zo'n goed linkerbeen hebt, dan moet je daarop trainen. Als je niet zo goed schot hebt, moet je daarop trainen. Dus zo moet je, ja, ook al ben je nog heel jong, toch een beetje bezig blijven. Is er misschien echt voor jou nog iets waar je heel graag nog wat beter in willen worst? Ja, verdedigen zoals Van Dijk doet. Virgil van Dijk. Ja. En nog mijn vrije trap. De vrije trap ken ik nog wel een beetje beter. Ja. Zoals toch Max daarbij helpen kunnen? Ik denk dat wij zo eens even wat vrije trappen gaan oefenen. En dan zal ik je wel wat tipjes geven. Oh, ik heb mijn voetbalschoenen niet bij, jongen. Dus jij moet het doen vandaag. Ik denk als jij naar heel veel vrije trappennemers kijkt, over heel de wereld, dat het misschien wel 95% van al die spelers eigenlijk altijd de vrije trap met de binnenkant schieten. Een beetje zeg maar dit gedeelte zo van je voet. Nou ja, dat is eigenlijk omdat je dan een bal iets beter kunt plaatsen. Wat ik hoor van jongens die heel veel vrije trappen nemen, is dat ze ook fijn vinden om een bepaalde ritme te krijgen. Dus je doet dit, je legt hem neer, je wacht altijd op een muurtje, want het muurtje moet eerst staan. Geef jezelf wat tijd, wat rust. Je focus is heel belangrijk. En dan neem je hem, op het moment dat de scheidsrechter ook fluit. En dan probeer je hem gewoon zo over het muurtje. Nou, die is niet over het muurtje. Nou heb ik de paal geraakt en de lat. Dus pak hem maar op, kijk maar even omhoog. Van hoe staat het muurtje? Waar staat de keeper? Nou, dan leg je hem neer. Nou, dan kijk je weer even omhoog. Dan pak je je stappen. De scheidsrechter die fluit. En dan schiet je hem. Maar hoe jij schoot met je binnenkant, ik denk dat dat al heel goed is hoor. Als jij eigenlijk een beetje net naast Arjen's hoofd schiet, dan draait hij eigenlijk zeg maar naar de goal toe. Dit is wel al heel goed, want ik denk dat hij heel goed over een muurtje heen gaat. Hier, nu gaat hij al richting de hoek. En dan zie je gewoon dat hij erin gaat. Ja, en dan komt nou natuurlijk de handvraag, Berend. Heb je te krijgen met een toppen van de toekomst? Ja, dit is zeker een topper van de toekomst. Zeker. Nou. Geniet ervan, jongen. Alsjeblieft, hou mooi omhoog. Goed gedaan, jongen. Hartstikke idee. Alsjeblieft. 28. Nou jongen, ik hoop dat je er wat aan hebt gehad en dat je het leuk vond. Hey Arjen, ik vond dit wel een hele leuke aflevering. Ik ook. En wist je wat leuk is? Nou? Nee, weekend ben we er weer.